Ja, Brada Sajau, de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier. Ja, mensen, je ziet het. Ahé, daar faya. En wie staat in de keuken? Niemand minder dan Carlo. Carlo, hey, wie kent hem niet? Ayo, hoe dit apa precies? Ayo, bij mensen, dus precies vind gevaarlijk. Als je hier komt, niet Alassane. Ayo, mensen, look hoe ja. Hey, Carlo, zei je me hoor? Wahi. Nou, wahi. Ja. Man. Da fahi du konja. Da ubaye of wie? Abobof apura konja. Apura. Te drape. Mensen is nou wahi. En zijn nou wahi, nou een soort haast, no? Ja. Gewoon de massa niet verstaan. Sana hei. Nee, ala sana masuk sana hi. Ja, sana massa wie maar de mij Holland dan. Ja. Wel, sap kana hi kan de. Hi, ja me hi. Hey. Mensen, je ziet het hier. Cultuur TV. Bori legja sanda faya. Dat unjawa mooi zo proper en a swing. A precies sweetie. En je ziet het hier vlak hier buiten. A bori. Hier op ayo mensen. Asan sweetie. En dan weet ik asan gezellig. Ja, ze braden sa. Lekker in de natuur. A precies ja, zo sweet gevaarlijk. En weet ik gezellig ja. En daar gebeurt het allemaal. In Abu Dhabi voor ayo. En je ziet het hier. Kijk ook zwemmen natuurlijk. Als swing is weer lekker ja zo. Je ziet het. Dus maar die nou watara. Zo mijn swing is swing. En dat gebeurt hier op Ayo. Wat een gezelligheid. Suriname, hé. Want zat dat ze na in een goeiemorgen bijna. Want ze zijn sweetie. Heerlijk zwemmen. Dus maar die nou watara. Je know, wat motor uit de water. Zullen blijven zwemmen. Ja. Yang en Bori, bier, dingen, soppie, alles. En dat allemaal hier. Ja, ayo. Even rijden, het is ongeveer 1,5 uur rijden vanuit Paramaribo richting Ayo. Ja, heerlijk. En als je goed kijkt verderop ziet je een brug. En dat broodje van een brug. Daar, als je goed kijkt. Dit is een brug. Dat is gebroken van een brug. Maar meer een boterij tegen je aan, mijn vrienden. Dat brug. Maar hoe lang een boterij tegen je aan? En dat boter verzekerd niet meer aan. Dat vlijt dat broodje niet meer. Dat gewoon hier af. De mensen zijn sweetie. Natuurlijk, gezelligheid hier in Suriname. Tegen ze na in de swing, jongen. Jesse, dan gaan ze aan de... Misschien heb je op in Aliban net, hè. Maar tegen ze na moet je zwemmen. Ja, man. Swing. Suriname. Wat van het shit konde. Dat allemaal hier. In gezelligheid. Gezelligheid. Gezellig bij elkaar. Heel de familie. Iedereen. Gezellig hier. Precies sweetie man. Poco en naki. Trouwen die hangmat. Trouwen swing. Wallo wagi. Urekong. En gezelligheid. Hier leer je elkaar kennen. Wie zien een elkaar. Nou, het wordt één gezelligheid. Gezellig bij elkaar. Suriname.